Iedere zaterdagmiddag van 2 tot 5 Zomerradio. Aankomende zaterdag wie de tweede aflevering van Zomerradio op RTV NOF. Elske de Wal wie deze week te gast bij us in de studio en onze verslagjouwers wie op paard naar de Brommensprint in de Boord en het Truckersfestival in Bedaat. En vanzelfs Guy Marten Kloetstra op paard met het Blomke. Ja, hier is vast in. Hallo? En de hoen. Oh! Bouke! Ja, daar zit je niet in je moed. Goeiedag. Ja, vast. Dat is net jouw hè? Is dit Sjoerdje? Sjoerdje? Ik hoor voor jou. Oh, nou dat is leuk. Je zo'n visite krijgen? Ja. Die komt net. Dit is namelijk een verrassing van jou, van Japke. Ik heb een bosje bloem voor jou. Alsjeblieft. Weet je hoe ik waar het voor is? Eens kijken. Geen idee. Nou, ik zei het krijg al. Wij hebben een hele lieve brief gekregen van Japke. En die wil je ook graag een bosje bloemen aanbieden. Omdat jou het laatste het net makkelijk had. Nee. En om jou een hart onderin te steken. En ja, je nog eens een volle van oor hak ik je. Ja, nou ja, we hebben al hele tijd hoor. En mijn zoon en zijn vriendin aan poppen kregen. En ze hadden 2 weken in de huis geweest. En we hadden hoeske kleermaken in Dragen. En daar is ze juist erheen gegaan. En we hebben nou even weer rust. Nou, dan is dit blomke wel mooi om het... Dit is een hele verrassing. Ja, is dit van de televisie of van de radio? Dit is van de radio. En het komt nog op televisie ook nog. Nee, toch? Weet je wat is het in Japke? Nou, hartstikke bedankt. Ik zit te wachten. Ik denk, ze zou wel komen en ik had een koffie. Dit is heel mooi. Ja. Zo, het blomke van deze keer is weer goed op plak kwam. Beginnen Tron en Bedaat, naar het Truckersfestival. Met de vlam in de pijp scheur ik door de Brennerpas. Met mijn 30 tonnen diesel, ver van huis maar in mijn sas. Met de vlam in de pijp, door die eindeloze nacht. En dan moet ik even denken aan mijn vrouw die op me wacht. Nou, dat is de mei aan het Truckersfestival. Hoeveelste keer is dat? Dit is mijn 4e keer. 4e keer? Ja. Laatste 4e keer? Ja. Ja. Het wordt steeds groter, hè? Ja, nou, ik weet nog hoeveel het er nou ben, maar... 180. Ja, ik denk dat vlees hier ongeveer ik bedoel... ik ga het gevoel dat dit hier een beetje litser is, maar ik bedoel... ja, dit is toch iets... Ja, ik weet het. Dat wordt het al, ja, denk ik. Maar ik zie gek nou altijd die hadden zo'n 20 MC-bak hingen. Ja, dat is iets dat bloed en dat zal ik altijd blowen. Ja, is dat zo? Ja. Dat is een stukje dat we kwamen er even een babbeltje te maken en even een groet en een praatje en dan kunnen we vrije vaak even van weg is het heen. Nou, dan weten we dat ook even waar. Heb je hem dan een verskanaal waar je hem op zit? Jongetje, ja. Altijd? Ja, dat is al jaren zo. Dat is knap. Waarom een jongetje? Waar komt dat bij? Dat weet ik net. Dat ga ik eigenlijk nog nooit achteraan geweest. Ik bedoel, dat weet ik zelf ook net. Maar het is altijd een jongetje geweest. Ben je meestal aan het luisteren, denkst? Ja. Kerst er een paar meestal op. Let's say, wat zei je? Even de groetjes van RTV en whatever, hè? Heel cool, moest de groeten naar de radio doen. Ja, dat is heel cool. Nou, dat mag even de groeten doen, hoor je. Ik heb de groeten nog niet gedaan. Wat en wanneer? Nou, op dit moment, of beter, het maakt het net zo vol uit. Ik bedoel, dan komt dat van mij even weer de Duitsland. Dan gaat het in ieder geval bij deze de groeten niet. Nou, als je dan door, ik bereid je de groeten om je weefje niet te zetten, hè? Maar een beetje pijn naar weg. En ik wens je aan alle buitenskip daar die ze me krijgen. Nou, dan bij deze zit het op, nou, weer dat klaar. Ons hier de bijdrage van Huut Bedaat. Nou op naar de Brommensprint in Den Bosch. Ik sta hier bij de Brommerraces in Den Bosch en ik sta bij Geert Kempenaar, de voorzitter van de organisatie. Geert, hoe gaat het? Goed best. Ja, we hadden er knap bij gelukkig.
En dat maakt ik wel, want die brommers die gaan zo hard om bier te banen, kunnen ze absoluut net rijden. Hoe hard is ze eigenlijk? Hoe hard is ze eigenlijk? Ja, dat varieert van klasse natuurlijk. Hè? Maar als nou de automatische rijkers zijn, dat zijn dan de gewone poekjes, damesbrommetjes. Die gaan met een snelheid van rond de 100 over de finish. En dan lezen ze een 150 meter al in een goede 8 seconden. Ja, maar het is een brommensprint. Ik zei ze krijg brommenrace, maar het is een brommensprint dus. Ja, het is echt een sprint. Het is puur in zijn kwad mogelijk tijd 150 meter al lezen. En dat gaat heel rap met die brommetjes. Ja. De snelste, hoe lang doet die roer? Ik meen dat de snelste ongeveer bij de 6,4 seconden zit. En dat is een extreem scooter. En dat is dan de snelste klasse. Ben er een grote naam die mij over? Ja, grote naam. Het zijn al die jonge knapen die een brommer hebben en die het van opvoeren horen. En ja, het varieert dus van automatisch tot extreem scooters tot super specials. Dat zijn dan 133 cc dingen. En echte grote naam ben er net. Ja, in dit wereldje wel natuurlijk, want elk kent elk. En wie staan nog voor een stand van een Nederlands kampioen. En ja, in dit wereldje hadden we namen natuurlijk. Dit zie je een keer dan maar doggen, hè? Ja, dus voor het zien een keer. En, het wordt alle jaren een beetje minder, mag ik zeggen. In het beginjaren dan hier we 170, 180 man op de baan. Ridders, in je vrienden natuurlijk, net eigenlijk. Maar het wordt alle jaren een beetje minder, want de sport, het wordt hartstikke duur. Het wordt steeds sneller en sneller en sneller. En daarom hebben we dit hier dus weer een klasse erbij ingevoerd. De standaard automaten. Dan kunnen jonge jongens vanaf 14 hier, die kunnen mij rijden voor een redelijk leeg budget. Want als praat over de toppers, dan praat ik over zo'n 800, 900 euro dat ze op baan hadden staan. Nee, super, nou heel bedankt. Graag gedaan. Dat wie hem weer, de tweede uitsturing van Zomerradio op RTV NOF. En wat hebben we weer een vol programma gehad. We winnen bij de Haringparty hier in de Westerijn, het brommensprinten in Den Bosch. We hebben een prachtig blomke voor het doen. We hebben een heel mooi plakje gekregen bij een vrouw met een heel mooi verhaal. En we hebben live muziek in de studio. Ze zongen een aantal nummers bij u. Elske de Wal, wat kind ze goed jongen. En we winnen heel blij dat ze bij u weer. Na je weekend dan zorg je muziek weer. En jaren je muziek vooral weer op RTV NOF tussen 2 en 4. En dat je hem nog denken, ik weet dan echt nog wel in die een blomke verzint, mail u dan even. zomerradio@rtvnof.nl. Daar mij de mail heen. Vertel u wat het blomke verzint en vooral waarom het diegene dat het blomke had. Waar weet staan wij dan na je weekend op de stoepen om de blomke uit te rekenen. Na je weekend dan ben we er dus weer tussen 2 en 4 op RTV NOF. RTV NOF Zomerradio.